Brede scholen moeten de samenwerking en de ontwikkeling van kinderen bevorderen. Maar in de nieuwe brede school in Tholen gaat die samenwerking niet van harte. En verder in het nieuws vandaag. Raadslid en journalist Wiert Omta is overleden. En Wim was timmerman, maar nu al jaren havenmeester. Goedenavond. Ze moeten de ontwikkeling van kinderen verbeteren. Brede scholen. Zeeland telt er op dit moment 9. Kinderen gaan daarin naar hetzelfde gebouw naar school als waar ze naar de kinderopvang, de bibliotheek of aanvullend onderwijs gaan. In Tholen opent er volgende week ook een. De bedoeling is dat daarin 4 basisscholen met elkaar gaan samenwerken. Maar de reformatorische school is er nog niet helemaal van overtuigd. In de Brede School Tholen zitten straks 3 basisscholen, een school voor speciaal onderwijs, de bibliotheek, jeugdzorg, de GGD, kinderopvang en een kinderfysio. Maar om dit echt een succes te maken, moet er wel door alle organisaties en scholen worden samengewerkt. En daar zijn ze bij de reformatorische school toch wat minder happig op. We hebben van het begin af aan afgesproken dat we daar echt heel voorzichtig mee zullen beginnen. We hebben allemaal onze eigen identiteit, dus we gaan daar ook heel voorzichtig eens wat verkennen. Wat kunnen we voor elkaar betekenen? Maar dat zal iedere school voor zichzelf ook moeten zien, hè? Toch ziet hij de verhuizing naar de Brede School Tholen wel zitten. Ik heb er helemaal zin in. Ik heb net vanmiddag mijn werkplek ingericht en een prachtig nieuw gebouw en een prachtig plein. Dus dat gaat zeker lukken. Binnenkort begint het nieuwe schooljaar in het nieuwe gebouw. Dus wordt er heel wat afgesjouwd. Verhuisdozen, tafels, stoelen, alles moet een nieuw plekje krijgen. En daarmee komt er een einde aan 10 jaar vol voorbereidingen en verbouwingen. En het mocht ook wat kosten, maar liefst 18 miljoen euro. Maar volgens de gemeente is dat het waard. Het is een diepte-investering. En goed besteed geld, dat kan ik wel zeggen. Er liggen ook plannen voor meer samenwerking met het speciaal onderwijs in de Brede School, de geluksvogel. Het uitwisselen van leerlingen voor bepaalde vakken bijvoorbeeld. Maar dat stuit bij de reformatorische school op praktische bezwaren. De reformatorische scholen hebben ook hun eigen speciaal onderwijs in Capelle. En daar loopt in eerste instantie wel onze lijn naartoe. Hè. Daar hebben wij de band mee. Dus kinderen die hier worden verwezen, die gaan in eerste instantie wel altijd naar Capelle. Met de nieuwe in Tholen erbij zijn er nu 10 brede scholen in Zeeland. En de komende jaren komen er ongetwijfeld nog meer bij. En dat is een goede ontwikkeling, vindt deze hoogleraar. Ja, ik vind het geweldig. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En dat we daar in Nederland nog wel een weg te gaan hebben. Maar dat dit soort bijna sociale experimenten die zich in Zeeland voltrekken, dat dit ook voor de bredere regio, dat dit echt buitengewoon belangrijke leerervaringen kunnen zijn. Met de weifelachtige reactie van de reformatorische school in het achterhoofd zou je misschien denken dat hij kritisch is op dit project, maar hij is juist hoopvol. Ik probeer even de andere kant te nemen. En het feit dat men toch in deze constructie is meegegaan en daar actief aan meedoet. Ik denk dat je dit ook gewoon een kans moet geven en kijken hoe dat in de uitvoeringspraktijk verder zich ontwikkelt. Dus of die samenwerking bij de Brede School Tholen straks echt van de grond komt, de toekomst zal het leren. Het COA wil 320 asielzoekers opvangen in de Zeelandhallen in Goes. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers heeft daarvoor vandaag een verzoek gedaan bij de gemeente. Door de hoge instroom aan vluchtelingen, door de evacuaties uit Afghanistan, is er een tekort aan opvangplaatsen in Nederland. En wordt er dus gezocht naar andere tijdelijke locaties. Het college van Goes moet nog wel een beslissing nemen over het verzoek van het COA. Het relatieve natte voorjaar en de zomer en de weinige zonuren zorgen voor klamme handjes bij Zeeuwse wijnboeren. De hoeveelheid druiven is niet het probleem, maar het fruit wil met dit weer niet rijpen. En daarom vestigen de telers alle hoop op een mooi najaar. We hebben nog een week of 6 tot aan de oogst. Ja, regen moeten we niet meer hebben. Hè. Dus als het maar gewoon lekker droog blijft, dat het gewas in ieder geval lekker gezond blijft. We hebben lekker zonnetje nodig, als het kan een beetje koude nachten. En om te zorgen voor rijpe druiven worden geen halve maatregelen genomen. En wij zullen dit jaar dus nog trossen weg gaan knippen. Ik verwacht 10-15%, dus echt opbrengstvermindering. Om ervoor te zorgen dat de achtergebleven druiven rijper kunnen worden, meer extract krijgen. In de Zeeuwse ziekenhuizen lagen vanmorgen 8 patiënten met corona. Een flinke daling ten opzichte van vorige week, toen er nog 14 coronapatiënten in de 2 Zeeuwse ziekenhuizen lagen. Het merendeel van de patiënten nu ligt op de intensive care, 7 om precies te zijn.
En in het ADRZ in Goes liggen de meeste patiënten, namelijk 5. In Terneuzen worden 3 patiënten verpleegd, allen op de intensive care. En van de 8 coronapatiënten zijn er 2 overgenomen van ziekenhuizen van buiten de provincie. Follies, oftewel nutteloze bouwwerken, daar draait de tentoonstelling om. Die is geopend in Beeldentuin Een Bunder Kunst in Serarendskerken. Wat we ook een beetje gezocht hebben is uiterste in de kunst. En kunst heeft de neiging soms wel zwaarmoedig te zijn, maar ook de humor in de kunst. En ik denk dat het toch aardig gelukt is. Hoewel Bunder Kunst tevreden is over de tentoonstelling, willen ze de nutteloze bouwwerken niet permanent opnemen in hun collectie. We willen het ook de vaste collectie niet te groot maken, omdat we ieder jaar toch ruimte willen maken voor nieuw werk. Of nieuwe kunstenaars. Dat het ook leeft, blijft leven in ieder geval. De tentoonstelling Bunder Follies is de komende 3 weken te bezoeken in de weekenden. En Wiert Omta is overleden. Omta zat de laatste 7 jaar voor de PvdA in de gemeenteraad van Goes. Daarnaast was Omta een bekende verschijning in de mediawereld. Zo richtte hij in Goes zijn eigen internet-tv-kanaal Goestig op. Omta had sinds vorig jaar darmkanker en hield het verloop van zijn ziekte niet geheim. Maar die openhartigheid, zeg maar, die zoek ik wel bewust. Omdat ik daar inzage in kan geven. Ik kan laten zien hoe zeg maar, de laatste fase van je leven is als je de diagnose hebt gekregen. Kanker met uitzaaiing en die met te genezen. Tot juli was Omta nog actief in de gemeenteraad van Goes, waar hij tot op het laatst bekend stond om zijn humor. Dan kreeg ik weer een berichtje van hem: gefeliciteerd met je nieuwe fractie. En dat ik dan zei, en dan bedankte, maar wel zei dat de reden waarom heel dubbel was. Maar dan kwam toch de grap van, maar het was uiteindelijk mijn masterplan om voor verjonging te zorgen binnen de PvdA Goes en er dan zelf tussenuit te knijpen. Wiert Omta is 66 jaar oud geworden. Wim Fokker heeft als havenmeester van de jachthaven in Zierikzee een van de drukste zomers achter de rug. En hij kan het weten, want hij waakt al 20 jaar over de steigers in de haven. En dat terwijl het eigenlijk de bedoeling was dat hij maar voor een half jaar zou invallen. Goedemiddag. Ja, dit ligt netjes zo, hè? Ja, toch? Daarom ook. Prima. Ja, is voor 1 overnachting? Ja, 1 overnachting. Oké. Die baan met dat zonnetje, daar zullen wel mensen jaloers zijn. Ja, best wel. Ik krijg het vaak te horen dat ik een hele leuke baan ook heb. Is het ook zo? Jawel, het is soms met die drukte zoals nu is het best wel stressvol. Iedereen belt en je moest ook meteen, de mensen willen meteen een lichtplaats hebben. 12 meter jouwen, dat kan. Jouwen, want aan de kade heb ik al geen plek meer, dus die wordt gewoon langs een ander van die lengte afgelegd. Dus dan ligt er ietsje verder in het kanaal. Het is helemaal in, hè? Het is in die coronatijd begonnen. Ja. Bootjes, bootjes, bootjes. De watersport is de laatste 2 jaar flink toegenomen, ja. Is dat goed? Ja, voor ons wel. Hoe voller die haven, hoe mooier het is natuurlijk. Maar ik kan me ook voorstellen dat dat er veel mensen zijn die nieuw zijn op het water. Ja, je moet wel even weten hoe je met zo'n schip en zo'n bootje om moet gaan. Ja, klopt. Elke boot die binnenkomt, die proberen wij aan te spreken. En die krijgen een lichtplaats toegewezen van ons. En soms hebben ze hulp nodig om ze goed af te meren. Want heel veel boten, mensen, die weten het niet. En wat is soms? Is dat elke dag? Nou, elke dag gebeurt dat wel een keer of 3, 4. Nee hoor, als u gewoon de haven in komt en op de palen staan de nummers, u ziet het vanzelf. Ja. Wat is de naam van uw boot, mevrouw? Mijn opleiding is timmerman. En toen kwam mijn leidinggevende vragen: goh Wim, we zoeken nog een havenmeester. Zou jij dat voor een half jaar in de zomer willen doen? Dat is nu 20 jaar geleden? Dat is 20 jaar geleden, ik doe het nog steeds met plezier. Dat half jaar is iets langer geworden. Ja, dat is mooi toch? 1 nachtje? Vaart u maar door naar achter. Durf ik niet te zeggen, ik denk dat het stapelen wordt. Er zijn ook mensen die leggen zomaar opeens die boot neer en je hoort er hele weken niks meer van. En dan komen ze op een gegeven moment, kom mijn boot halen. Ja, dan gaan we toch even denken, wat heeft erop gedaan? Dat maken jullie dus ook wel eens mee? Dat maken wij ook mee. Gaat u elke morgen fluitend naar het werk? Ja, elke morgen. En elke dag is anders. Elke dag is het een verrassing, wat gaat er komen. En zo meteen als het goed is gaat die sleepboot hier voor de deur weg. Dus dan heb ik iets groots vrij. Is goed, dank u. Het bleef vandaag bewolkt met af en toe een vleugje zon en pas later in de middag wat vaker zonneschijn. Morgen komt er meer zon en blijft het droog bij 20 à 21 graden. Maar woensdag weer wat vaker bewolking, maar daarna wordt het warmer en vrij zonnig. Nog even wachten dus. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een goede avond.